Wat is dat allemaal, Lizzie? Allemaal blaffen, hè? Milo. Allemaal blaffen, hè, Lizzie? Oh, dat is Milo. Niet blaffen, hè, Lizzie? Of Milo. Hè? Niet blaffen, hè, Milo. Wil je zeggen? Gaat het nog, Floyd? Ja? Gaat het nog? Maar lekker slapen of Floyd? Ja? Maar lekker slapen of Floyd? Ja. Sst, niet blaffen, Milo. Niet blaffen, Roosje. Lief zijn. Maar lekker slapen of Floyd? Hm?